grootste kracht van de TMA-methode is dat je mensen vanuit hun talent, vanuit hun voorkeursgedrag, positief benadert. En hij is uniek, die TMA-methode, omdat dat de enige is waarbij de drijfveren gekoppeld zijn aan de ontwikkelbaarheid van de competenties. Wat ik leuk vind aan certificeringstrainingen is dat mensen enthousiast maken voor het TMA. Een brede spectrum uitleggen, waardoor mensen echt de deur uitgaan met ook nieuwe business opportunities. Of denken van, oh, dan kunnen we directie in adviseren. En wat ik daar het beste, wat daar uitspringt, ja, dat is eigenlijk het gemak van mensen. Dat ze zeggen van, nou, ik heb nog nooit iets gezien wat zo praktisch is, wat zo kloppend is en waar je mensen zo blij mee kan maken. Ja, wat je ziet als trainer ook, is dat om die kennis over te dragen in het doen laten gebeuren in de praktijk, moeten mensen daar echt mee aan de bak. En dan moeten ze dat ervaren, moeten ze dat doen, dan moeten ze daarin begeleid worden. En los van het inhoudelijke gedeelte is heel belangrijk ook dat ze het in de praktijk en gaan ze ook doen in die certificatietrainingen, dat terug kunnen leggen bij je en dat je hun daarin kan begeleiden. Dus dat is het belangrijke. Als een persoon een TMA-gesprek heeft gehad met een professional, dan heeft hij veel meer inzicht in een deel van zijn of haar persoonlijkheid en in hoe drijfveren werken in relatie tot gedrag en functioneren. Ik vind het allerleukste van de training de derde dag, dat zeg ik ook altijd, dat is de leukste dag. Omdat mensen dan eigenlijk de cirkel rondmaken en een presentatie geven over wat ze doen met alle instrumenten en komen tot de ontwikkeladvies. En dat zijn zulke fantastische verhalen. Dat vind ik echt een geweldig moment.